Fracties in provinciale steden binnen vernuveren en schrokken van berichten dat Tialf toch de KNSB en NOC-NSF net kiezen is als centrum voor het topreedrieden. Een beoordelingscommissie kiest voor Almere. De VVD en PVV willen een spoeddebat over de toekomst van Tialf en over het handelen van deputaire Hans Konst. Van de jong meisje de KNSB en NOC-NSF haar een definitieve kaart bekend. Bij de NDC Media Group verliezen 250 medewerkers haar baan door een ingrijpende reorganisatie. Die is neder vanwege een schuld van 180 miljoen euro. Bij de uitjouwer van onder andere de Leeuwarden Kranten en het Dagblad van het Noorden werken nu nog zo'n 150 mensen. De man die het Murkje de Vries in 2008 ombracht, had een allergische reactie gehad op antidepressiva. Dat had blikken die in het onderzoek op opdroegen bloed van de verdachte. De inwender van de Harkema, wie onder invloed van antidepressiva, doet er zijn ex-vriendinnen in 2008 deerskant. De advocaten pleiten tegen in hege beroep van vrijspraak. In een wenning onder Domela Nieuwenhuisstritten in Haas docht de politie onderzoek naar een derde man die ter vannacht ontroffen waren. De wenning is afzet en onderzoekers van het Nederlands Forensisch Instituut binnen er on het werk. Joene vannacht is het buiig waar met een temperatuur om de 8 graden in. Monier is er kans op een bui, maar letter wordt het droog en breekt de zinnen terug. Het wordt een graad of stolven bij een matige, ontkräftige noordwestenwind.